Het is 12:30. Heeft u zin in een glaasje water? Dit is Tessa. Tessa kan praten, herkennen en reageren. Dat klinkt heel sociaal, maar het is net de bedoeling dat de zorgrobot verplegers vervangen zal. Tessa wordt ingezet bij mensen met dementie, die af en toe door de dag heen een hint of herinnering nodig hebben. Voorbereiding voor afspraken of even aangeven wat voor handelingen er gepland staan, welke activiteiten gepland staan. En daar kan Tessa bij helpen. De studenten verwachten dat de zorgrobot een succes worden kan. Nou, ik verwacht bij beginnende dementie dat het wel aanslaat. Maar als mensen wat in het vierde stadium binnen, denk ik net dat het volle docht. Want dan weet ik net iets wat ze weten wat de robot is, wat de functie is. Dus ik denk dat dat net werkt. Een minpunt van Tessa is wel dat ze geen Fries kan. Ja, dat is jammer, hè? Ik denk dat dat misschien wel een uitkomst heeft van het onderzoek. Misschien dat mensen een verlet hebben van robots die Fries praten, vooral in deze omgeving waar wij het onderzoek doen.